Een stuk steen bruts uit de rots, 1000 jaar lien en dinderen naar onderen. Het experiment, een initiatief van deputaire Kramer om de Frieske taal onder de aandacht te brengen van een breed publiek, wordt uitgevoerd door de jonge finalisten van de Frieske Poëzijkrieg Festival. Verskopt door voeten, vertagen door handen. Mooi lutsen. Nee, het is natuurlijk wel heel oors, dus het is voor mij nog spannend hoe het al hierin gaat. Maar het lijkt me hartstikke leuk dat je mensen die net gericht naar zoiets staggen en dat ik mooi krijgen wat ze normaal gesproken net mooi krijgen. Dus, Hoe hast je hier op Tarret? Gewoon goed oefenen. Hij sliept op een egge. Hij rolt het in een stream, want er bij de zee aankwam is. Dan is er lieds en glad slieten, terug wegen op het strongen smieten. Nou, het is toch geweldig dat die bijna door. Dat ze de durf hebben om het te doen. Samen in de bus maar van alles erin. Leefde sliet. Hij had de veske van mij skreun. Het ziet er niet in mijn tas. En doet ik het huiswerk mooitje zo? Vond ik het liedse briefje pas. Frieske gedichten. Je samen moas op een busreis. Hoe is dat? Ja, geweldig. Dat jij net vaart. Nee. Het moet vaker gebeuren, maar. Nou, dat hoeft om mij niet, maar het is wel leuk van een keer. Een enquête met uitwijzen of de reizigers het project wil jaren hebben. Is dat het geval, dan wil Connection vaker Frieske gedichten jaren litten in de bus. Ik moet er zelf een beetje om denken dat ik niet in slaap val, want het is heel rustgevend. En het zijn ook nog leuke gedichten. Voor u mag dit wel vaker? Oh ja hoor, ik hou wel van een beetje iets in de bus. Gezellig. Ik huiver je, want Kjeld loopt terug de vrouw.